do one more. The title of that song is As Jesus, There Is No Other Friend. Amen. We will have a word of prayer for blessing the collection. We gaan nog een woord van gebed hebben voor Also het ophalen for van het ending geld this service. en het afsluiten van deze dienst. And as you know, when you hear the ringing of the bell, then it's time to eat. Ja, en als de bel rinkelt, kunnen we gaan eten. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for the money that was collected. dank u voor het geld dat opgehaald is. We thank you that you bless the ones who gave it, En wilt u hen zegenen die gaven? that you bless their families, Wilt u hun familie zegenen? their enterprises, En al hun ondernemingen? and also, Lord, that you bless them spiritually. En dat u hen ook geestelijk mag zegenen. Father, we ask you that you keep this place as a place where the light can shine out. Bid u dat deze plek mag blijven dienen als een plek waar het licht vanuit mag gaan. Thank you, Lord, for the word that was taught this morning. Dank u wel voor het woord dat gepredikt werd. And I ask you, Father, that you help us make decisions for eternal life. Om beslissingen te nemen tot eeuwige leven. In the name of Jesus, In Jezus' naam. we ask it. Vragen we Amen. dit.
Amen. Amen.